ça en Afrique. Donc, ouais, c'est ça plaît.
Dit keer zitten wij goed verstopt. Hou vol mensen, jullie kunnen het. L11 Alaaf. Ja, dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij de 11e en de laatste livestream van de Gouden Sambafoon. En ik moet hier even om de hoogheid her, om bij Twan te komen. Ja, gisteren zat er in Venlo en duurde de livestream ongeveer, ja, wat zal het zijn geweest? Oké, Twan kan het nog helemaal niet. Ja, misschien nog de uitzending. Gisteren duurde het ongeveer een kleine 2 minuten en dit keer zit vooral binnen op 16 minuten, dus... Ja, chapeau voor de heren achter de Gouden Sambafoon. We hebben een hele mooie plek uitgezocht. Het doet nog wel een beetje lang, hè? Maar goed, de sun geschient. Persoonlijk lekker te bakken. Of nee, Twan? Nou, oké. Dus, nou, zal ik een kleine hint geven? Kijk even naar de lui van marketing. Zal ik een kleine hint geven of niet? We zitten bij het water. Ja, als ze een boot hebben, dan zou ik het zeker pakken. Hebben ze een jetski, zou ik het ook doen. Maar op deze plek moet ze echt stevige schoen aantrekken. Want met hoge hakken of van die mooie muiltjes, ja, dan kun je ze niet. Dan krijg je het heel lastig. Dus ik zou zeggen, trek de wandelschoen aan, trek de renschoen aan en kom naar deze idyllische plek, kan ik wel zeggen. En we zitten in de gemeente Maastricht, behoorlijk in het zuiden, tegen de grens aan. Meer ga ik niet zeggen. Of Altwan? Ik misschien een mupje vertellen om de die te doden. Ja, een gezellige jongen, hè? Goed, dat wordt Twan. Gewoon eens even kijken of er in de verte al luzen aankomen. Stuit er erop. Mooi, voor de bloopers. Heel leuk. Jongens. En ondertussen gewoon eens even kijken of de lui in de comments goed zitten. IJzerbeemde. Eens kijken. Ja. Nou. Ondertussen loop ik weg van de plek waar de sambafoon staat. Om te kijken of ik al lui in de verte zien aankomen rennen, sprinten, wijlen. Noem maar op. Op deze plek gaan ze zeker niet met de auto komen. En alleen met de fiets. En ik zie er eenmaal ze rennen. Ja. Hardlopen. Is hij of zij op zoek naar de Gouden Sambafoon? Ik weet het niet. Ja. Vrouwbemers. Het is volgens mij een jonge dame met witte sneakers. Alweer immers met witte sneakers als weer op een plek zijn vol met blubber, modder en steen. Oh ja, vrouwbem. De kim is aangerend. Ja, dat moet hier zijn. Oh, knap hoor. Ontzettend knap. Deze jonge dame is tijdens het rennen zelfs aan het bellen met het thuisfront. Dat vind ik al helemaal knap. Ja, de beste Sabino. Wat goed, nog even. Ja, ik ben er. Ondertussen geeft ze door aan het thuisfront dat ze er is. Ja, de beste. Kom maar met. Klein stukje rennen nog. De beste Sabino. Oh god, nee, ik weet niet of dat concurrentie is. Nou, dat is geen concurrentie. Geen concurrentie even. Nee, maar toch blijven we gaan doorrennen.
We blijven rennen. Ja, is leuk voor het beeld. Woep. Oh. Ik Heel ben, leuk voor het beeld als ik nu val. ja, ik ben net op mijn plaat gegangen, dus kijk uit. Dus het heel glad. Ja. Even doorrennen. Kan ik even op mijn collega wachten? Nee. Houdt het ook? Nee, we wachten op niemand. De gouden sammofoon wacht op niemand. Gewoon we dit in het Nederlands doen of in het plat? Ja, in het Nederlands. In het Nederlands. Oh, Roy valt om. Oh, sorry. Oké. Ren door Eva, dan kan jij plat praten. Ik zal even de telefoon ophangen. Doei doei Eva. Doei Eva. Oké. Oké. Adem in, Ja. adem uit. Ja. Je bent de allereerste. Yes. Ongelooflijk. Ongelooflijk, ja. Ik heb een opdracht van mijn collega hier Ja. trouwens. Die komt er nu aan, hopelijk. Ja. Hoe wist je dat wij hier zaten? Ja, geen idee. We waren eerst naar de Sint-Pietersberg gereden. Daar gezocht, daar was niemand. En toen, ja, geen idee. Eva kwam er denk ik mee. Ja, Maar wanneer dacht je van, ja, daar moet ik zijn? geen idee. We zijn gewoon ergens naartoe gereden. Ja. Eerst nog naar het provinciehuis en toen, ja, we hoorden water en groen, ja, een beetje groen. Ja, Je zit goed hoor. yes. Ja. Even voor de kijkers thuis. We zitten in de buurt van Landgoed Kasteel, de Hogenweert. En daar aan de overkant, gewoon één keer Nederlands kallen, door aan de overkant ligt Belge, nee, maar niet goed. De overkant ligt Belge. En we zitten eigenlijk in het uiterste zuidelijke puntje van de gemeente Maastricht. En hier neven mij tijd. Margot. Ja. En hoe oud ben je? Waar kom je vandaan? Ik kom uit Venlo. Ik ben 31 jaar. Ik werk bij toneelgroep Maastricht. Dus in de buurt. Dus ja, op kantoor hebben we hints verzameld en toen zijn we in de auto gestapt. Dus je was gewoon aan het werk. Ik was gewoon aan het werk. Sorry, Savé. Dus je zei tegen de baas, hoi hoi. Nee, niet eens. Hij was er nog niet. Dus gewoon gegaan. Ja, echt. Je hebt het gewoon goed gegokt. Je hebt het gewoon goed gedaan. Maar ik heb nog één ding van jou nodig. Ja? En dat mag je tegen Twan vertellen. De allerlaatste. Oh, in het plat, heel goed. Ja. De allerlaatste gouden sammofoon is voor Margot uit Venlo. Van harte gefeliciteerd. Woehoe. Dankjewel. Je hebt €1000 en vastelavond goed gewonnen. Ja, top. Te gek. Ik vind je reactie nog een beetje matig. Ja, omdat ik zo... Ik ben een opdracht hier van Eva. Dus die is dadelijk denk ik heel blij. Ja. Ik ga hem ook overhandigen. Pak hem aan. Eva. Dankjewel. Laat hem even zien. En laat hij even horen. Woe! Hey, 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 hey. hey. Oh, wat goed. Wat gaat er door je heen? Vertel. Ja, ik ben heel blij. Ja, te gek. Maar je gaat hem delen. Ja. Ik ga hem aan Eva overhandigen. Die gaat er heel blij mee zijn. Oh, jij doet alle moeite en Eva gaat er vandoor Ja, met de prijs. We hebben ons natuurlijk opgesplit. Dus ja, de eerste die hem zou vinden, die moest het maar in ontvangst nemen. Ja. Enig idee wat jij en Eva ermee gaan doen? Nou, we hebben volgende week vrijdag op kantoor een borrel voor de vastelovend. En dan gaan we mee de stad innemen, denk ik. Ja. Een bepaald evenement, wat heb je in gedachten? Geen idee. Ik ga het even overleggen met Eva. Ja. Dan moest je ook even verantwoorden bij de baas, hè? Ja, ook dat. Ja. Je hebt heel wat uit te leggen, Ik heb heel wat uit te leggen. maar je hebt wel iets moois om mee te nemen. Ik heb iets heel moois. Ja. Ja. Oh, wat goed. Ben je een echte vastelovensgek? Nou, ik vier het wel, ja. Meestal wel, ja. Ja. Ja, in Venlo. Maar je wint hem in Maastricht. Ik ben hem in Maastricht. Ja. Oké. Je bent nu live. Eva is volgens mij mee aan het kijken, dus dit is het moment om Eva even toe te Eva! spreken. We hebben hem gewonnen. Gefeliciteerd Eva. Hij is voor jou. Supergoed. Maar je staat hier met een cheque in de handen. Ja. Kijk eens achter je. Omlaag. Oeh. Ja, Ja. daar staat hij. Top. De gouden sammofoon. Hij is heel zwaar. Ja. Voorzichtig zijn. Is hij voor mij? Hij is van jou. Oh, yes. Helemaal van jou. Dat is heel leuk voor op kantoor. Ja. Top. Oh, te gek. Dank jullie wel. Hou hem goed vast. Ja. Dankjewel. Nou, mooi. Van harte gefeliciteerd nogmaals. Ja, bedankt. Jouw werkdag kan niet meer stuk, hè? Mijn werkdag kan niet meer stuk, nee. Wat goed. Nou, Leeflu. Ik kom weer even in een plat. Ja. Leeflu, Nijvermich, Zuid-Margot. Met de 11e en de allerlaatste gouden sammofoon. En hiermee zijn we aan een einde gekomen van deze fantastische winactie, al zeg ik het zelf. Ja, super. Ja, wel leuk hè? Heel leuk, ja. Moeten we dit elk jaar doen? Zeker, ja. Ja. Ja goed, we hebben nu 11 keer €1000 uitgegeven. Ja. Dus we moeten allemaal bij L1 op... Even de baas checken. ja, dan moeten we allemaal op rantsoen bij L1. Ja. Dus Ja. we krijgen niks meer te eten in de pauze. Nee. Nee. Maar goed, was het allemaal waard. Super mooie winactie. En ja, ik heb het mogen presenteren. Tim heeft het mogen presenteren. En Timo heeft het mogen presenteren. Vond het super leuk. Maar, ik ga je even verlaten. Ik kom zo bij je terug. Achter ons staat de bedenker, de initiator.
Oftewel de geestelijk vader van de Gouden Sambafoon. En dat is Quinn de Jong. Hallo, hallo. Dag Quinn. Goeiedag allemaal. Het wordt weer geslaagd, hè? Het was geslaagd. Het was net niet de langste volgens mij. Volgens mij was het de langste in Sittard of in Weert. Ja. Maar goed, het was ook een bijzondere locatie. En, we hebben van alles gehad. Van sneeuw tot zon tot regen. Ja. Binnen, boete, van alles. Dus wat dat betreft geslaagd, denk ik. Ja. Een half jaar geleden kwam ze bij mij en zei ze van, hey, ik heb een goed idee. Wie bent op het idee gekomen? Ik heb hier een vorige werkgever ooit eens een keer zo'n actie gedaan, iets kleinschaliger, met seizoenkaarten. En ik heb eigenlijk al jaren gezegd dat we een keer zo moesten doen. En dan is Vasteloven natuurlijk wel de gelegenheid in Limburg om dat als alleenziende te doen, dan maken voor het onderschied, denk ik. Dus ik denk dat het geslaagd is geweest dit jaar. Ja. Wat vond je de afgelopen 3 weken nu het hoogtepunt van die actie? Nou, vooral het stuk achter de scherm was wel heel erg leuk. Vanaf het eerste moment op de Wilhelminaberg in de sneeuw tot we werden gevolgd. Het duurde lang, het duurde kort, zeg maar. Dus dat was iedere keer weer een verrassing wie het zou gaan lopen. En bepaalde collega's werden er af en toe een beetje achterdochtig van. Riel. Ja, ik gewoon zo meteen naar een psycholoog hier, want ik ben echt helemaal paranoïde geworden van deze actie. Je had een paar weken vakantie nodig, denk ik. Dat kon ik sowieso pakken. Ja. Goed zo. Maar ja, daar mocht ze trots op zijn. Dankjewel voor het bedenken. De vraag, volgend jaar weer 11 Gouden Sambafoons? Dat gaan we even evalueren, maar dat we weer leuke acties gaan doen, dat is zeker. Veel in de smaak? Het viel absoluut in de smaak. Ja. Toch? Ja, ik vond het zeer geslaagd. Dankjewel daarvoor. Ik geniet ervan. Ja, ik ga weer terug naar Margot. Margot zit te bellen met Eva en te facetimen. Ze zit in het water, zeg je. Ze zit in het water? Nee, dat hoeft niet. Is ze met de bikini erin gesprongen? Ja, geen idee. Dat meen je niet. Ik denk dat ze er bijna moet zijn. Oké. Ja. Nou, zal ik eens gaan kijken? Eva, doe voorzichtig. Doe geen gekke dingen. Ik wil natuurlijk niks op mijn geweten hebben. Nee. Nogmaals, echt van harte gefeliciteerd. Heel erg bedankt. Echt te gek. Ja. Oh. Komt er iemand aan? Komt er iets? Ja. Ja, dat is Eva! Rennen maar, rennen! Ik was door het water, jongen. Lekker gedaan. Oh, kijk, mijn nieuwe schoenen. Oh. Eva. En Roos is er ook. Ja, Roos is op de telefoon. Hey Roos. Yes, hey Roos, je bent live. Eva, dig ook gefeliciteerd. Dankjewel. Maar de prijs is voor mijn gewoon, man. Nee, hij is van jou. Lekker, man. En toen... Pak hem, hij is ook ja. We made it! Woe! De vestiging was super. Oh, wat een strijd, jongens. En er mocht plat praten. De mocht alles. Nou, dus er wordt een man. En die heeft ons eigenlijk geholpen. Dat was het inderdaad. Nou ja, we waren eerst helemaal die kant op. Ja. En toen waren er een man en die zei, wat zoek je? Ja, een man met een gouden sambafoon. Ja, ik heb alleen iemand gezien met een carnavalsbord. Ja. We zeiden, ja, die moeten we hebben. Ja, waar is die dan? Ja, helemaal aan het einde. Dus toen ben ik door het water gegaan en maar gewoon over hier. Ja. En toen dacht ik van, ja, die man lult. Dus ik ging terug, want iedereen zei, jullie zijn veel te ver. Dat inderdaad. En toen kwam ik terug en zei die man, je kan dan niet met de auto komen. Ja. Maar er zitten nog 2 mensen achter me. Ja, dus toen hebben we even gesprint, want een iets oudere mevrouw en een jongen. Ja. Ik zag busjes komen en toen dacht ik, ren. Die parkeerplaats stroomt vol. Hey, maar dan mocht ze de man wel even gewoon bedanken. Ja. Wie? Die man. Die man, ja. Bedanken, Dani. Ja. Dan mocht ze wel een rondje geven van de 1000 euro. Wel. Ja. Wat gaan we daarmee doen? Ja, ik zei al, volgende week vrijdag. Er viel allemaal nu drink geven met de vastelovensconcerten. Ja. Zoiets. Zoiets, ja. Hey, maar je wordt eerst met z'n tweeën. Wie ging We dat? zitten met heel kantoor. Heel kantoor. Ja, dus we hebben allemaal, iedereen zit op kantoor allemaal te appen en te doen. En ze zeiden, maar gewoon wacht op je bij de livestream. Ze praat de tijd vol. Kijk, toen gingen ze allemaal... Ganse appgroepen ontploft. Ja, proficiat Margot en Eva. Jongens op kantoor, we love jullie. Want Joyce zei uiteindelijk, jullie moeten naar de sofa, hè? Oh ja, ik heb echt geen idee. Ja, ik ben maar gewoon gaan rennen. Gewoon gaan rennen. En toen, Margot is echt fucking snel. Oh, niet schelden, maar echt snel. Lekker, maat. Hey, van harte gefeliciteerd. Lotte da Vezeni in beeld. Schreeuw het uit. Gefeliciteerd, dames. Zijn jullie hier ook gerend? Of met de auto gekomen? We staan hier sinds gisteravond. Oh, ja, we hebben hier in een tentje geslapen. Ja, iemand zei al van jullie moeten die beveiligers zien te achterhalen wie dat is. En voor dat huis gaan slapen. Ik vond dat een beetje ver gaan. Wel. Maar we zitten al sinds 10 uur op kantoor, denk ik. We moeten alles horen, ook alle woorden genoteerd die het eventueel zouden kunnen zijn. Rammelaar, zei ze ook. Ik zei niks, is niks van Rammelaar. Misschien is het. Toen zeiden jullie... Oh, we zijn ook nog op de Sint-Pieter geweest, heb je dat verteld?
Komt zo'n vrouw aan. Huis. Ik hou niet eens van carnaval, maar toch ben ik op deze berg. Dan was het echt druk. Provinciehuis. Ja. Er waren alleen wat mensen binnen. Ja, noem maar eens die persoon gewoon zoeken. Nou. My god, maar Dames, goed. nogmaals gefeliciteerd. We kunnen hier nog een houveren ook al. Dat doen we al na de livestream. Dankjewel, geniet ervan. Dankjewel. Besteed hem goed. Lekker gedaan, man. En ja, ga even een rondje op kantoor, hè. Zeker. Goed, nu ga ik hem echt afsluiten. En dan doe ik met de enige echte Twan, beveiliger Twan. De lidse gouden sammofoon is vergeven. Er hoeft niks meer te bewaken. Ja, jullie hebben allemaal vragen voor dich. Ze vinden dich heel mysterieus. De 6 geen woord. Ze hebben een strak gezicht. Ik vind nu wel tijd waren dat we eigenlijk de persoon achter Twan gewoon onthullen. En dit is het moment. Dingig Twan. Twan, ten eerste, kent zich kallen. Mooi weer lachen, Riaal. Ja, eindelijk. Leuk, hé. Je kunt geluid doen. Fantastisch. Nee, ik vond het hartstikke leuk. Ja. Hartstikke leuk. Een beetje te serieus moeten kijken soms, maar... Ja. Je hebt zijn rol echt fantastisch gespeeld. Goed gedaan? Ja, echt Gelukkig. Gelukkig. Afgelopen week hebben ze vast en zeker heel veel reacties gekregen. Ja, heel veel, ja. Ook goed werk in de sportschool. Ja. Ah, leuk. Wat zeiden ze dan? Ja, ik ben natuurlijk best wel makkelijk te herkennen, ook aan de tatoeage in de nek. Ja. Dus dat is best wel na de eerste keer al meteen opgevallen, zeg maar. Ja. Heel veel klanten, heel veel sporters, echt veel leuke reacties gegeven, dus dat was echt leuk. Ja. Ja. Wat volgens mij het allerleukste van de afgelopen weken? Ja, toch wel ook de vreugde van de lui te zijn, de enthousiasme, hoe met de lui meedoen, vond ik erg leuk. En om dat samen met Ug te verwezenlijken. Oh, erg leuk. Ik heb me erg geamuseerd, ook al mocht ik niet lachen op de camera, maar ik vond het erg leuk, ja. Zo'n stralende lach. Moest kieken. Mag ze vaker doen? Je kan toch lachen, ja. Ja. Soms. Ja. Maar kan ze nog normaal boodschappen doen? Kan ze normaal over straat? Nee. Nee? Nee, laatst niet. Moet ze gewoon verhoezen nu? Moet volgende week naar Hollywood ook. Ja? Ja. Oké. Kreeg zo'n staar in de stoep ergens. Ja. Nog Brad Pitt de groetjes, hè? Ja, Vin Diesel gaat binnenkort met pensioen, dus Een beetje de Limburgse Vin Diesel, hè? misschien wel, ja. Ja. Te gek. Ja, nogmaals complimenten voor die rol. Nu gaan we hem echt afsluiten. De 11e en de laatste gouden sammofoon is uitgereikt. Wil ze nu alle andere gouden sammofoons terugkijken, gang dan naar l1.nl/sambafoon. Kun ze alles op die gemaakt even teruglezen, even terugkijken. Ja, en we weten tot volgend jaar. Ik kan niks beloven, maar we gaan het zien. Twan? Ik heb er nu al zin in. Ja. Oké. Dat gaat gebeuren. Ja, ik denk het wel. Oké. Ik denk het wel. Kom, voor zijn er drinken. Jongens, tot de volgende.